Iedereen kent hem als Paul McCartney, de legendarische ex-Beatle die nog steeds volle zalen trekt. Maar klopt dit wel? Of zijn de hardnekkige geruchten die al sinds 1969 de ronde doen waar en is de echte Paul McCartney in 1966 omgekomen bij een auto-ongeluk? Het dit weekend heropende Beatles Museum in Alkmaar wijdt een expositie aan dit verhaal. Een hele wand hangt vol met tientallen aanwijzingen voor de theorie dat Paul McCartney inderdaad dood is en is vervangen door ene William Campbell. Al gelooft Beatles-kenner en museumeigenaar Asing Moltmaker niet dat de Beatle is overleden. Het is een van de allermooiste verhalen die er over de Beatles verzonnen zijn. Het is natuurlijk één groot broodje aapverhaal, maar het is gewoon zo verschrikkelijk leuk. En ik had er boven geen ruimte voor. En toen we de beschikking kregen over 100 vierkante meter extra, betekent dat het automatisch ook extra wanden. En extra wanden die kan je eigenlijk leuk gebruiken om mooie dingen op te hangen. En daardoor konden we op een oppervlakte van bijna 20 vierkante meter konden we die tentoonstelling laten zien. Het gerucht is in 1966, 67 is het begonnen, langzaamaan. En in 69 kwam het goed naar buiten toe. Als een inktvlek over de wereld, waardoor Paul McCartney op een gegeven moment moest bewijzen dat hij zelf nog leefde. Dit is het grafschrift van de Beatles. Wat ik zelf een hele grappige vind. Ik vind het geniaal dat iemand hem gevonden heeft. Als je het nummer Heart ziet, die A die wijst naar Paul, moet je eens opletten. Dan gaan we naar een detail, waar we hem neergehangen. Hier. Als je hier gaat en je hebt een spiegel, ik heb mijn hand nu zo, als, om het te illustreren. Maar stel dat je kijkt van boven op die spiegel, staat er hier, die pijl die gaat naar Paul McCartney toe, die. D-I-E. Alleen het vinden van zo'n clue is natuurlijk al geniaal. Maar er zijn zoveel aanwijzingen terug te vinden in de muziek ook. Dat kan toch haast geen toeval zijn? Ik heb bewezen op een hele mooie manier dat het absoluut toeval is. En op een hele simpele manier. Ik heb een boek geschreven. En in mijn boek gaat het eerste hoofdstuk vertelt dit verhaal. Dus precies zoals je het aan de wand ziet. Maar in het tweede hoofdstuk sla ik een andere weg. En dan zeg ik, oké, we vergeten Paul. We pakken al die LP's en die singles en gaan nu eens heel gericht zoeken naar Ringo. Lukt het dan ook? En het ging feilloos, een hoofdstuk vol. In Amerika hadden we nog de kranten daar met het. Maar dat eigenlijk is het nieuws niet alleen Paul is dood, maar Ringo is dood. Ja, nou goed, ik liet gewoon zien dat je die truc simpelweg met iedereen uit kon halen. Het Beatles Museum heeft er na de heropening een extra verdieping bijgekregen. Eigenaar Asing Moltmaker heeft dus nog meer ruimte om zijn imposante collectie te laten zien. Hij beschikt onder meer over kleding, gouden platen en een origineel contract van de Beatles. Een verlengingscontract. Naast de expositie over de dood van Paul McCartney zijn er in het Beatles Museum ook tijdelijke exposities over de muzikale erfenis van George Harrison en John Lennon. En dit zijn twee Beatles waarvan wel officieel vaststaat dat ze zijn overleden.